ze aan en toe weg duren nu. Als de mens dat zullen. Gek, gek, doe eens lekker gek. Gek doen, dat is geen geluk. Als de joeks is ook gelek van de ene worden ander. Maf, maf, doe dus lekker maf. Maf, doe, hoeft niet afgestraft. Normaal is nou afgeschaft. Niet altijd is net door. Het is een maf van te weren. Het weer de eerste prijs. Ik drink door een bed liedje, want dan krijgen ze hees. Staat al gek in ik weer, als die stuntje weer niet wilt. Of als het ding een de veur is, weer en van